Nou, ik sta nog steeds bij Omroep Friesland. Ja, bij Omroep Friesland met Danny Paradero, hè? Panadero, hè? Ja, maar je paradeert toch overal? Ja, ik paradeer overal, maar het is Panadero. Nou, sorry hoor, Panadero. Ja. Heb jij al een relatie, Danny? Of ik al een relatie heb? Ja. Nou, ik heb het wel vaak geprobeerd, zoals je ziet, en het Ja, aantal ik ook. dingen. Want ik heb nog 2 duimen over. Er zit nog niks omheen. Dus we kunnen dit een keer Kunnen we een keer daten? We kunnen dit een keer proberen. Je spuugt wel een Oh, beetje, ja. Danny. Gelukkig heb je een bril op, hè? Nou ja, goed, dan Ja. weet ik in ieder geval hoe dat proeft dan Ja, was. precies. Hè? Dan heb je alvast een voorproefje. Nou, sorry Danny, maar we zitten hier bij de tv-studio. Ja, we zitten hier in de Maar hoe gaat het even met je carrière? En ik wou even weten hoe het met je poliep. Gaat hartstikke goed met de Ja, poliep. want je had de poliep, de dokter hè? zei goed blijven drinken, dus dat doe ik dan ook. Nee, want je hebt een speciaal nummer afgeschreven, zo was Ja, het hier wel. met de piep, ik heb een poliep. Ja, want, je was toen een beetje in, hè, dat je een poliep had. Ja? Ja, na dat nummer heb ik nooit meer iemand met een poliep gehad. Nee? Nee, ze hebben En ze jij allemaal... bent hem ook kwijt? Ik ben hem ook kwijt, ze hebben hem eruit gesneden in Cuba. Laat zien dan. Dus gaan we even kijken bij Danny Paradero. Nee, ja. Ja. Ik kan hem niet vinden. Nee, Hij is hij weg. zit er ook niet meer. Hij is weg. Wil je hem- Oh ja, ik heb hem nog wel bewaard. In Ja? een potje, maar dat is een beetje een smerig gezicht. Heb Dus je ik hem niet bij je? zou het niet doen. Nou, dat is jammer. Ja. Nou, heb je verder nog wat te melden? Nou, over mijn volgers? vanavond is het hartstikke gezellig in de Sint-Niek. En je zit niet? Oh ja, ik ga naar het prachtige Sint-Niek. Heb je een feest? Hebben ze even Sint-Niekster merken. Nou, dan zullen ze wel merken dat ik eraan kom. En dan ga je de boeren op de kop zetten. Helemaal gek huis. 9:30, dames en heren, bij Café de Hoekje. Ja, oké. Gezellig, Nou, even lekker leuk. Dan weet je Gezellig. dat vanmorgen, Ja. want ik plaats hem Nou, morgen pas. Oh, morgen overigens, vandaag trouwens, vandaag, heb je een Schotse Scheeffestival. Wat is dat? Kinderonrap. Hartstikke gezellig. Maar dan gaan ze Fantastisch allemaal festival. scheef. Gaan ze helemaal Was jij scheef. helemaal thuis? Ja, daarom. Gaan we nog kussen? Ja. Oh! Ik kus altijd met iedereen. Ik Ja, heb ook met natuurlijk. Klaas Jansma Ja. gekust. Ken je Oh die? ja, Klaas Jansma. Oh, Van Omroep heb je Friesland. er nog wat aan overgehouden of niet? Maar, nee, Nee? we Viel mee? moesten wel 10 keer over. Oh, ja, dat dacht ik ja, al. Ja, hij lustte er wel pap Ja, van. los je de pap van. Nou, ja. we gaan zo weer Fantastisch. naar Willem. Ja, En wij gaan naar we Willem. zien jij zo bij Willem, hè? Ja, wij gaan zo naar Willem. We gaan het hebben over het Schots in Scheeffestival. Wat ga je zingen bij Willem? Oh, waar je Mag ik dat alles- vast weten? Nee, daar ga ik niks over zeggen. Ja, maar dat zien ze toch pas morgen. Oh, zien ze toch wat mooi. We gaan een medley doen van allemaal een beetje, ja, een scheve medley van alles wat doen elkaar. Dat is Ja, een maar beetje met wie Schots doe en je scheef. dat dan? Dat doe ik met Gerrit Portiga. Ken je Ja, toch wel? Gerrit. Nou, Gerrit, je moet er ook op. Gerrit. Ik heb jou wel gezien, hoor. Jij hebt ook Facebook, hè, Gerrit? Zeggen ze, ja. Ja, oh, Willem is aan het praten. Ik moet weer naar Willem. Oh jee, maar Gerrit komt zo met Danny Paradero, met een Schotse scheve medley. Voorrecht, hè, met Danny. Ja, nou, gaan wij hem kussen? Ja. Kus met iedereen, kus met iedereen. Doe hem even recht. Doe hem.